Vandaag gaat Sina de ecologische tour op met een wekelijkse toffe tip voor een fraaie tuin zonder gif. Vorige herfst hebben we een stuk gras bedekt met karton, houtsnippers en blad. En daarop heb ik nu met heel weinig moeite bloemen ingeplant, herfstanemonen. Hier ga ik direct in het gras planten. Daarvoor kies ik fors opgroeiende planten die meer dan 1 meter hoog worden, zoals koninginnekruid, herfstasters en noem maar op. Ik heb op voorhand grote pollen planten gekweekt die ik uitgestoken heb en nu ga ik die rechtstreeks in het gras planten. Ik maak eerst de grond nog een beetje los en ik kan direct beginnen te planten. Nog wat aangieten en de planten kunnen beginnen te groeien. Deze planten hebben allemaal fors uitlopende ondergrondse wortels, waardoor ze voor de borders minder geschikt zijn. Zo zie je maar, als je kiest voor de juiste plant op de juiste plaats, kan je zelfs in gras overal bloemen hebben.